Hey iedereen, hi. Ik ben Tiffany Wijs van Mind the Voice en wees welkom bij Mind the Voice. Wat gaan we doen? We gaan kijken naar een filmpje van Billie Eilish. No Time to Die natuurlijk, een keimooi nummer. Live from the Brit Awards. Let's do this. Aan de piano zie je Finneas, haar broer. En de dirigent is niemand minder dan Hans Zimmer. Prachtige piano trouwens. Finneas kijkt dan een beetje bedrukt. Oké. Vooral gaan opletten, eerst en vooral al naar haar mooie vibrato. Hier. Kijk, ze gebruikt haar wangen om betere projectie te hebben naar voren. En geen neerwaartse druk te hebben op haar keel bij die lage noten. Dus dat is wel echt een essentiële techniek. Wel mooi lucht op haar stem. Dat mag, omdat ze zacht zingt. Moest dat heel luid zijn, is dat niet zo gezond voor de stem uiteraard. Maar als je zacht zingt, mag daar echt wel lucht op. Mooi. Dit is heel laag, dus bij lage noten hoog denken, zacht zingen. Super perfect. En de vibrato. Je ziet ook dat ze haar projectie is eigenlijk ook gewoon weer ruim. Shoutzone. En Hans Zimmer opnieuw. Dit deel, kopstem, daar ga ik straks iets meer over zeggen. Echt niet makkelijk om dat zo mooi dun en zo geprojecteerd te zingen. Hier een beetje duinarticulatie, maar ze kan ermee weg. Dat is Billie. Soms zingt ze heel passief en dat vind ik echt vreemd, want ze blijft die mooie klank bewaren. Heel chic. Tweede strofe. Uw micro niet zo vastpakken. Billie kan dat daar hebben op die Brit Awards, want daar staan mensen achter de mengpaneel goed af te regelen. Maar als wij dat zouden doen op een show, kan dat even goed zijn dat dat echt gewoon keiveel feedback geeft. Dus nooit vastpakken daar. Je ziet ook, soms, ze ademt hoog. Kijk. Ziet je? Maar dat is bij haar daar puur niet omdat ze een slechte techniek heeft, maar puur omdat ze dat wil gebruiken als effect in haar zang. Om het spannender te maken. Ja. Echt prachtig eigenlijk, hè? Amai. Ja, ruim. In de shout. Ja, hier overstrekt ze haar keel te veel. Dat is echt te veel. Maar dat is echt puur voor de show dat ze dat doet. Hè. Dat kan wel. Als je weet, als je genoeg techniek hebt, kun je dat maken. Maar eigenlijk, starters moeten dat echt niet gaan doen. Dan doe je eigenlijk gewoon dit of zo. Maar niet dat. Nooit overstrekken. Hier is ze nog altijd een beetje aan het overstrekken. Geeft te veel spanning op haar keel dan. Ze mag altijd eens langskomen voor een stemmassage bij mij natuurlijk. Hey, goed gedaan, Billie. Kijk. Ze is ook wel echt cute, toch? Ik heb nog beloofd om nog iets te zeggen over die Fool Me Once, Fool Me Twice. Als je dat wilt gaan leren, dan heb je daar toch nog een beetje trucjes voor nodig. Veel mensen gaan daar
namelijk fout gaan doen in de zangles. Waarom? Ze gaan eigenlijk kopstem veel te groot maken. Ofwel gaan ze het klassiek maken en gaan ze een smalle kopstem maken. Smal bedoel ik met een smalle mond. Dus fool me once, dat ze dat zo gaan doen. Dus je hoort dat is een no-go. Vooral omdat ik ben nu smalle mond aan het combineren met een twang. En dat moet je totaal niet doen. Dus smalle mond, dat doe je niet op een popkopstem. Bij een popkopstem gaat je eigenlijk dit gaan doen. Dus altijd je wangstjes aanzetten. Zingen boven je oorlijn. En daar komt het, boven je oorlijn. Wat vele mensen doen, is ook gewoon eronder gaan zingen. En gaan drukken op je keellijn. Namelijk, fool me once, fool. Ik probeer het fout te doen, maar ja, daar. Fool me once. Dat je zo eigenlijk een overdruk hebt. Dat is niet een overdruk naar beneden, een neerwaartse druk. Dat is echt niet de bedoeling dat je dat hebt natuurlijk, want dat is niet mooi. Hoe kun je dat nu gaan oplossen? Door twang aan te leren. Dus een mooie overgang tussen borst- en kopstem wordt eigenlijk mogelijk dankzij uw twang setting. Wat is die twang setting? Check is Mind to Voice twang. Ik heb daar allemaal alles uitgelegd. Ik heb daar ook al eens een stemonderzoek voor laten filmen en zo. Dus dat kunnen we dan zien. Twang setting, heel kort, wat is dat? Je hebt eigenlijk je voicebox of strottenhoofd. Je strottenhoofd of je voicebox is een liftje. Liftje kan opwaarts, een liftje kan neerwaarts. Twang setting is dat het liftje opwaarts gaat naar de +1. Dus om die reden kun je wel dit gaan doen met je hoofd op het moment dat je kopstemmen gaat doen, omdat je eigenlijk daardoor je liftje mee helpt te verhogen. De wangen, net hetzelfde, gaat eigenlijk helpen dat je liftje mee naar omhoog gaat. Waarom? Omdat je liftje hangt vast aan kabels. Al een chance, want elk liftje zou moeten vasthangen aan kabels. En je kabels zijn die tongspieren hier allemaal. Nu, als je dit doet, gaat je voelen dat daar een spanning opkomt. En dat is eigenlijk, die spanning is wel de spanning die we wel nodig hebben. Nu, als je dat in overspanning brengt, namelijk als je dat gaat doen en overstrekt, dan gaat het, is dat te veel spanning. Dus dat moet eigenlijk altijd net genoeg zijn. Hoe kunnen we dat nu eigenlijk het beste gaan leren? Ja, heel eenvoudig. Ik heb hem hier niet liggen, denk ik. Nee. Want het is coronacrisis. Dus ik ben momenteel geen live zangles aan het geven. Dus mijn SOVT-trainer ligt gewoon in de was. Maar de SOVT-trainer kennen jullie waarschijnlijk wel. De SOVT-trainer is een heel goede manier om te leren van borst naar kopstem te gaan. Dus je gaat eigenlijk gaan trainen met het buisje op het hoogste level. Tot het hoogste level gaan oefenen op die... heel het nummer eigenlijk. Kun je gewoon perfect zo gaan zingen. En dan ga je merken dat die Fool me once, dat je dat heel mooi kunt zonder overdruk gaan zingen. Vanaf het moment dat je eigenlijk met te veel druk gaat geven, ga je geen klanken maken uit die SOVT-trainer. Dus de bedoeling is, leer hem tot op het hoogste niveau, dus op level 15. En probeer dan een keer met je mond niet te groot open. Dus geen articulatie zo, maar enkel articulatie achterwaarts eigenlijk. Dus met je mond kleiner en eigenlijk projecteert je het naar daar. Op die manier te zingen. En dan gaat je voelen dat het werkt, dan gaat je die kopstem veel beter kunnen plaatsen. Zeker eens proberen. Het is nu toch tijd genoeg, want kijk, we zitten nog voor enkele weekjes volgens mij binnen in onze quarantaine. Maar kijk, er zijn ook positieve dingen aan. Namelijk, we kunnen genoeg filmpjes bekijken en checken hoe onze idolen het doen, toch? Kijk, veel succes met het oefenen van No Time to Die. En zie u op een van de volgende filmpjes. Bye bye!